Vandaag geef ik mijn top 3 buikspieroefeningen voor een sixpack. Het zijn 3 verschillende oefeningen dus. En ze duren 50 seconden, 10 seconden rust, 3 rondjes, dus 9 minuten. Je hebt nodig een matje, handdoek en voor de rest niks, want je kan lekker mij volgen. We beginnen met de crunch. Ik ga direct mijn timer aanzetten en dan praat ik wel terwijl we hem doen. 9 seconden wachttijd. De crunch is in principe deze oefening. Dat je dus omhoog komt met je bovenlijf. Om hem zwaarder te maken, mag je je voeten van de grond houden. En dan nog steeds omhoog komen met je bovenlijf. Let erop dat je neus naar het plafond toe gaat. Dat je je rug zoveel mogelijk in de grond probeert te duwen. We hebben allemaal een lichte holling in onze rug. Dus je hoeft niet die rug plat te duwen. Maar voorkom dat die helemaal gaat hol trekken. Je mag je handen richting je knieën brengen. Kijk even wat voor jou een fijne optie is. Misschien krijg je pijn aan je hoofd, ondersteun dan je hoofd. Maar ga er ook niet aan trekken. En voel echt dat je jezelf omhoog trekt met de kracht van je buikspieren. In plaats van dat je aan je armen gaat zwaaien. Dat is niet de bedoeling. Dus probeer echt te voelen dat je deze oefening haalt uit je buikspieren. Oefening 2 is de reverse crunch, dus de omgedraaide crunch. Dan ga je niet met je bovenlijf omhoog, maar je brengt je voeten in de lucht en je duwt ze richting het plafond. Ook hier moet je weer oppassen dat je niet met die benen gaat zwaaien naar voren en naar achter. Nee, dat je ze zo stil mogelijk probeert te houden en omhoog duwt. Omhoog duwt. Dus ook echt weer vanuit die buikspieren. Duw je benen omhoog. Span je benen ook aan. En duw ze echt omhoog. Je hoeft niet heel hoog van de grond te komen. Dat maakt helemaal niet uit. Als je ze maar een stukje omhoog duwt. Vanuit die lage buikspieren. Duw omhoog. Duw omhoog. Duw omhoog. Ik merk bij mijn klanten van personal training dat dit vaak een moeilijke oefening is. Want de crunch, de eerste oefening die we deden, die doet iedereen wel eens. En die spieren zijn vaak wat meer ontwikkeld. Deze is wat moeilijker. Dan de laatste oefening, de leg raise. Dan ga je je benen omlaag laten en weer omhoog. Dit is ook direct de moeilijkste variatie. Wil je hem makkelijker, dan breng je je benen in een hoekje van 90 graden. En dan breng je je hakken naar de grond. Ik noem dat ook wel eens de hakkentikker. Of je brengt om en om één been naar de grond. Of gestrekt. Om en om één been naar de grond. Kijk even wat jouw niveau is. Het is in elk geval belangrijk om wederom ervoor te zorgen dat je rug zoveel mogelijk in de grond blijft. Dus je hoeft het niet snel te doen, want je wil het niet doen vanuit de zwaai in je benen. Nee, je wil het allemaal halen uit je buikspieren. Dus duw die navel omlaag. En hoe laag je kan gaan, is ook afhankelijk van hoe goed jij in staat bent om je rug in de grond te houden. Op het moment dat je heel laag komt, maar je rug begint hol te trekken, dan kun je dus beter minder laag gaan. Goed, dat was ronde 1. Ronde 2, terug naar de crunch. Dus je kunt je handen ook op je bovenbenen leggen en dan glijden totdat je handen je knieën aanraken. Blijf rustig doorademen. En je neus wijst naar het plafond. Oefening 2, de reverse crunch. Benen in de lucht en je tenen gaan naar het plafond. Dus je brengt je heupen een klein stukje los van de grond. Je legt je armen gewoon lekker naast je neer. Maar voorkom dat je met je armen jezelf echt te erg omhoog gaat duwen. Dus anders leg je ze bijvoorbeeld met je handpalmen naar boven.
probeer je echt altijd bewust te zijn van welke spieren je gebruikt. Ik voel ze ook al heel erg. Hopelijk jij ook. Ja, en oefening 3, dat was de leg raise. Ik vind het fijn om hoofd en schouders los te houden van de grond, omdat dat het voor mij makkelijker maakt om een rug in de grond te duwen. Maar als jij het fijner vindt om je hoofd in de grond te houden, omdat dat je nek een beetje ontlast, is dat ook prima. Doe deze oefening echt lekker rustig. Echt vanuit de kracht van je buikspieren. En ga vooral niet te diep als dat voor jou niet goed voelt. Blijf goed doorademen. Span je benen ook helemaal aan. Oh, je mag ook als je wil je handen een beetje onder je billen leggen. Nou, ik zei het nu te laat, maar dan weet je dat voor de volgende ronde. En dat was deze, de laatste ronde. Doe je handen weer op je bovenbenen en schuif omhoog. Ik begin het in elk geval al heel goed te voelen in die buikspieren. Dus dat wordt morgen waarschijnlijk weer spierpijn. Breng je neus naar het plafond, blijf ademen, schouders weg van je oren. En zo meteen je bikini aan en naar het strand. Wat gingen we wel doen? Nou ben ik hem kwijt. Oh, die. De reverse crunch. Omhoog met die heupen. Hopelijk wist jij het wel nog en ben je direct gestart. Ik wist dat mijn benen omhoog moesten, maar daarna was ik het even kwijt. Ook nu benen goed gestrekt houden. Hoofd kan lekker op de grond, schouders weg van je oren. Oeh, buikspiertjes, die voel ik wel. En de laatste oefening, de leg raise. Of de hakketikker, doe wat jij kan. Daar gaan we. Adem uit omlaag, adem in omhoog. Blijf sterk tot het einde. Dat was het einde. Goed gewerkt!